zien als we hier midden in El een zeldzame indianenstam op het spoor zien. Een tipi zonder doek. Of een wigwam. Wellicht dat een is van de 4 vleeën van de familie Poels als dat uit kan leggen. Het zou je eventueel ook nog een erfenisje van de Vastelovend kunnen zien, want de confetti leed hier nog in de geut. Ik gok op Dirk. Hoi. Hier komt zeker iedereen achterom. Ik kom inderdaad achterom. Ik zag je de strook op. Ze zeiden, oh nee, ze willen het weten van de... Ja. Driepoort, ja. Gij ziet lid van een zeldzame indianenstam. Nee, de scouting is dat. Ah. En dat vooral een beetje daarachter is, moment, onze zoon is Prins Carnaval geweest. Ja. En nou de verenigingen, de scouting, die hebben dan dat gemaakt van de tuin. En nu eigenlijk nog een beurtje honger. En daar hebben we de foto op gezet. Ik kan niet graag wel even een foto laten zien. Ja. Van wie het ooit heeft gezien. En, Oh, leuk. Zo komen we een beetje de vereniging, een beetje hebben ze allemaal geversierd hier. De buurt en de scouting en de kansvereniging. Dus zodoende is dat Driepoort hier gekomen. Dus ik had goed gegokt. Het is een erfenisje van de Vastelovend nog. Dat was er een erfenisje van de Vastelovend. Dus ik gewoon ervan uit dat we misschien vanavond dan, of van het weekend dat ik kom aanbreken. Oké. Dan is dat de laatste restant nog van de Vastelovend. Oh god, dan moesten ze zeker weer met een bak beer naar boeten, of niet? Dat zal. Ben je het afdrinken? Misschien zo wel weer, ja inderdaad. Hoeveel bek beer zien er doorgegaan? Oh, dat valt wel met eigenlijk, Ja? bekbeer. Meer koffie dan beer eigenlijk, bij Jos. Dus ja, meestal kwamen ze 's morgens. Typisch dorp, L. Waar meer koffie doorheen gaat dan beer. Ja, dat weet ik niet. Dat vond ik gewoon wel dat ze kwamen dat ik bij ons 's morgens de eerste versieren en dan gingen ze naar de jeugdprinses, want van mijn jeugdprins en de jeugdprinses en de grote prins. En toevallig was de jeugdprinses en de grote prins in één straat. Dus Oh ja? ja, dus in Meulenveld is dat. Oké. Sinds die hebben ze daar. Dus, Oké, maar... dus ze zijn eerst begonnen hier en toen zijn ze gaan we toch verder. Oké. Dan hebben we het over Tim of Kaas? Tim. Tim. Oké. En dat wil ze misschien zien. Ja, is dit er? Ja, dat kan Ja, wel want dan even. moest je me ook de foto. Dus Ja, ik laat dit de foto. En Ik kan ook even dit is binnenkomen, Dirk, hoor. ik ben Bas. Dirk, ja. Hoi. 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 Ja, nou, Ja? nou willen we ook het ganse Ja, dat verhaal. van op de rommel, want we zijn eigenlijk nog even op het ruimen, dus... Goedemiddag. Dat is Kaas. Des Kaas. Dat is een Fortnite, hè. Ja, dat is ons tegenwoordig al. Ja, dat moet ook gefortnight weer, hè. Ja, Tim, onze jeugdprins, hè. Hoogheid. Ja. Best al op televisie geweest als prins? Volgens mij nog niet zo op deze manier, hè. Nee. Ja, dan bij deze. Kijk. Ja, we waren net, hè. Dat is nog een beetje een chaos. We zijn nog met de carnaval op. En ik ben Iris. Ja. Hi. Bas. Hallo. Hoi, Marjan. Marjan. Ja, dat was de enigste ontbrekende naam nog op het beurtje Ja, langs de dat klopt. voordeur. Ja, Dus, dat- ja. Ja, dat is niet moeilijk als dit hier is, dus ben ik Marjan. Maar het was dus het was het behuurlijk puinruim, hè? Noordervastelovend. Marjan. Ja, weet ze, dat is een hoop was dat dan ongeveer een uur gedaan wordt werken. En met 5 man muks buurlijk het was in die Ja. dag. Dus ja, dat hebben we nu, ja, daar liggen de restanten nog, die moeten nog te kaas in en Kijk. dan zien we aardig. Al weer. netjes Ja, gevouwen. Netjes gevouwen. Ja. En dat moet dan nog. Maar is ze met anderen aan het gamen? Ja. Ja. Ja, dat is online, Met vrienden met of, vrienden aan of het- met tram. Ja, dat is ook een vriend, hoor. Nee, dat ook ze niet. Ja, dat klopt. We gaan eens even kijken naar de foto. Terwijl pap de foto zoekt. Ja. Hé Ja. Tim, de best ook op de Prinswagen geweest? Ja. Was, wat veel prinsen zeggen, hè? Ik ben zelf ook prins geweest. Het coolste van de ganse Vastelovend vond ik dan op toch. Wat vond je het coolste van de Vastelovend? Oogte op. Zus wel. Ja. Mocht ze ook snoep gooien? Ja. Kijk. Heeft ze ook af en toe bewust nog eens een snoepje naar iemand toegegooid? Zo? Deze goed koers? Ja. Wim, Nou, morgen zijn Guus. Oké, ja. vriendjes. Ja, Vriendjes. vriendjes. Ja. Morgens en Guus.
Oké, en hebben die ook een beetje nog samen met dich de vastelovend kunnen vieren? Ja. Ja? Ja. Oké, want dan hebben ze hier een woord hier vooral gevierd in het gemeenschapshuis of In een... het gemeenschapshuis, ja, daar. En bij de prairie en hier op het Spaciaansel bij En bij de Jury. zaal. Ja, dat is het gemeenschapshuis. Ja. Dat is de zaal. Ja, Iris die mengt zich gevroren en ongevroren in het... ja. Dat is eigen, die Iris. Ja. Dat is Ja? een controlfreak. Iris, best ik de jongste? Ja? Wie is dat met 2 oudere broers? Hessen het zwoer? Nee, Nee? Want? Vertel. we zijn het meeste irritant. Oké. En wie denkt zich erover, Tim? Is die zusje, vind ik irritant? Wat vindt ik van die zusje? Die is vooral zelf irritant. Kijk, ja. Maar dan kent zich wel een beetje stonden houden. Ja. Ja, goed zo. Ja, ik heb een gevoel dat dat inderdaad ook wel, die werd zich wel te weren. Pap, foto gevonden? Ja, foto gevonden. Kijk. Wacht, zal ik even kijken. Oh, daar Ik gaan weet de niet of lampjes de aan. camera dat ook kan zien, zo hè? Ja. Ja? Hey, Tim de tweede. Dus er is al een Tim Veurdig geweest. Ja. Oké. Ja. Ah, maar wel leuk gedaan. Ja, dat is een gegeven moment goed gedaan. Die was de beurt ook Kijk. al de scouting dan. En voor dat stellage wat van de kaalsvereniging hebben we het erop gezet en met de foto erin. Hartstikke ook echt een scepter in de vorm van een wortel. Ja. Moet ze de halden? Nee. En de prinsenmuts, mag ze die halden? Nee. Ook niet. En een medaille? Die wel. Oké. Heb ze die ergens? Ja. Ja? Ja. Wie het weg verstopt, anders pakken we hem maar even bij. Mhm. Hey Kas. Hoi. Hoi. Kijk, ja, zo heet het daar. Dan ben ze aan het Fortnite. En dan heeft ze een headsetje op. En dan, Nee, dat is Timveld gaat. en dan pak ze even wat te drinken. Of gaat te eten. Ja. Ja. Het meeste moet dat allemaal doorheen gebracht worden. Hè? Oké. Het, En dat duurt man dan nog? nee, Nee? nee, mama heeft ook thuis dat ze met volle mondje zitten. Is er ook een game limit? Zo van zo lang per dag? Daar hebben we het net We hebben het net over over gehad, ja. Dat er een gegeven moment moet komen, ja. Ja, je toch wel, ja, dat we terugbrengen door het oorde man. Oké. Ja. En wat die games ook? Zeker. De games ook. Ja. Wat is die lievelingsgame? Fortnite. Ook. Oké. Ik had hem nog niet gezien. Mag ik hem ook nog even zien? Want Ja. Mitch heeft hem al gefilmd. Mhm. Oké. Ja. Leuk. Nee, Ja. een muurke onderaan. Oh ja, een meurke. Een muurke. Meuren zeggen ze hier. Ja. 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 Want de carnavalsvereniging heet het De Moerenbuik. de Morenbuuk. Moerenbuuk. Moerenbuuk. Ja. Ja. Oh, ze heeft vroeger veel wortels staan. Ja, dat weet ik niet. Ik kom zelf op Bezel, dus. Oké. Dat loop ik even. Ik ben eigenlijk van een draak van herkomst. En dan toch niet in de Drakenriek gewoon wonen, maar in El? Ja, met een omweg in El terechtgekomen. Oké. Dik best van El? Ik ben van El. Oké, Ja. maar wat is dan de omweg geweest, Dirk? Nou, ik ben geboren en getogen in Bezel. Ja. En toen ben ik in Maastricht gaan werken. Ik ben bij de brandweer Aha. in Zuid-Limburg. Dus ik heb hier op de oerdrukdienst gezeten in Maastricht. En dan op een meldkamer. En toen heb ik Marjan leren kennen. Op de meldkamer. Nou, niet op een meldkamer. Dat was ook wel Of was ik een melding die binnenkwam? Nee, hoor, nee. Nee. Ik werk in Eindhoven. Nou, Oké. ja, dat is even vooral. Ik ben van origine een stukje door geweest. En via iemand anders dan vroeg van, kan ik komen kijken bij Marjan zijn zus. Voor Aha. het te komen stukken. Aha. En dat hij heeft dan even gedaan. En toen had ik Marjan kennen. En zodoende is hij bakken gerollen. En is Marjan eerst van Uitweert naar Maastricht komen wonen. Toen krijgen ze Tim zwanger. En is Tim nog geboren in Maastricht. En toen zijn we naar Weert gaan wonen. Ja, hier gewoon. Ja, hij Marjan en ik gaan heel verhaal. Marjan een appartement, ik een appartement.
Tim kwam gaat te vroeg, dus we moesten even een beetje chipperen, want dat was in de huizencrisis. Toen raakten ze de huis nog niet makkelijk kwijt, de appartementen. Dus we kosten niet groter gaan wonen nog, omdat die appartementen nog in de verkoop stonden. Dus op een gegeven moment is Tim geboren in Maastricht, toen zijn we naar Weert gaan wonen, omdat dat makkelijker was dan Marjan in Eindhoven werkte. Dat was het 50-50, naar Maastricht reizen en naar Eindhoven reizen, dat was makkelijker. Ja, toen kwam weer een kas, kwam er even aan. En Maastricht was net geen meer plaats. Toen zijn we weer terug naar Maastricht gewoon, want dat appartement hebben we nog. Dus zodoende is Kast erbij gekomen. Toen hebben we dat kunnen verhuren, dat appartement. Toen zijn we een heel in de vakantiewoning gaan wonen. Nee, hemel. En daarna hebben we weer kunnen verkopen, hebben we dit kunnen kopen. En toen Oké. rijden we ook heel snel het appartement in Maastricht krijgen. Oké. En Iris is Iris is hier geboren. Hier is een bier, ja. Ja. net zo wie mama. Net wie. Ja. Nou, hebben de meisjes dat in ieder geval gemeen. Ben er heel zuinig op, hè? Ja. Want het is heel bijzonder. Dat gisteren, door de jaren heen, gisteren nog echt nog veel meer beseffen wie bijzonder dat het is een prins te zien is. En misschien wordt ze nog wel een keer grote prins. Ja.